Het gedicht heet De Stilte van de Zwaan. Mijn hart pompt zwarte klei, de taaie modderstroom verkleeft de dagen. Weerbarstig plakt een stroperig verdriet en laat de vaste grond vervagen. Spoel mij af met helder water, droog mij in de zon, wijs mij naar de velden waar het licht begon. Ik smeek je, draag mij mee naar een kabbelende bloemenzee. Leg mij in een vacht van vol groen gras, waar sprieten langs mijn oren kietelen en ik eenvoudig in het landschap pas. Alsjeblieft, de boeman haalt mij eerdaags in. Ik gooi al weken modder naar de leegte, er is geen bedding, geen begin. De stilte staat tot steeds verloren terug, maar ik vang haar niet, ze is te vlug, ze is te vlug. In een tomeloze rij woekert de mij aangeleerde woordenbrei. Grimmig stromende letterkrammen, nerveus stinkend van ijver, vormen drijfzand in een twijfelend moeras. En om mijn onrust in te dammen, zit ik aan de vijver, hier tussen bomen in het gras. Ik zal demonen tegen moeten gaan, totdat ik alle duivelszin heb afgekat. Dan wordt het maar wat later. In de vijver, zie ik, zwemt een zwaan. Hij peddelt traag en wuift een pad van rimpelingen over water. Hij buigt zijn hals en kijkt naar mij. Onherkenbaar zwermt de stilte nu. Steeds dichterbij, steeds dichterbij. Zonder precies te weten waar te gaan, sluis ik binnen in de stilte van de zwaan. Wauw.